Oma. Oma. Ja? Sandef Oma, do. mag ik naar Psycho? Psycho. Ja, Psycho en Suka Youngboy. Psycho. Ja, ze hebben een Die van concert. de jongens in ruggenklimmer. Nee, zulke plek is niet voor jou. Waarom? Nee, mina wani, ik wou deze soort pres dati. Oma. Nee, chinere nee, ik wou deze soort psycho na young boss en deze soort. Nee, is allemaal verdorvenheden. Oma, ik ben Nee, 16. mijn pabio tak zulke plekken zijn niet voor jullie. Oma, waarom doet u moeilijk? Nee, nego. Oma. Nee, mina wani, ik ga zo'n chiteren, ga een boek lezen. Oma, mijn vriendin gaat ook. Je vriendin. Laat Ja, je oma. vriendin haar moederhuis gaan schoonmaken. Ik krijg mijn mouse ook, ba. Ik kan go trouwen dat ik krijg mijn ma oso. Nee, hoe ik heb je hoertje ja. Nee, opgedonderd. Ben gedaan. Ga een boek lezen. Ja, met die woorden schatkring. Ja, dat heb je nodig. Kijk waar een bassie iemand aan boek orange. Ga gedaan. Ga lezen wat boeken. Ja, 15 jaar de kotei mi take gwa psycho. We go psycho ini bedi. Ja, de ouders zijn met kip chingo vroeger dansen. Je kot die schreef in de vingers. Ja, niet doen. Niet doen hè. Nee, totaal niet. Nee, zo lezen jullie ouders. In een sabakgevaar. Of je sabakgevaar. Of in een de bewust dat na gevaar dappen. Want op je jongen. Dat kan aan pijn zo dat we boye kantoor takine yesi dat ineens een vier eens oh ik word like na lobby afweni. Nee, hoe voorzichtig hè? En daarom jij hier de wallo weggelopen, die is weggelopen dat hij na de soort sandisi. Ja, te denken actie gwa den dan zo. Nee, biaf de pura itapu, hè?